had de members wel even gewoon om te zien wat voor nieuwe Friese boekjes binnen. Dus keer of naai. Wat voor workshops binnen. Leuke binnentractaties. Ja, wat is wat? Het nee. Je had van die leuke harte memmen. I love heart of I love mem. Ja. Dan gewoon een shirt van wat is het en wat valt te beleven. You've been so good to me. Your love inside of me. Oh baby, you're my consolation. Het blijft hard mem, dat is hier de piepel in het huishouden. Dus ben je erin. We lezen van voor naar achter, er staan leuke stikjes in. Ja, maar dat krijgt ze op de website, die besturen we regelmatig. Als ik naar de beurs ga, dan word ik wel echt even lekker bij de aanvoerstruinen, bij de boekjes en bij de kindertractaties, naar ideeën op dwang. Verder, ik zie wat is er voor nice, maar ik wat is er bekend zonder dat we het weten. Wat is er hier in de omgeving te krijgen?